Goedendag, welkom bij GPTV. Deze week is begonnen met de verhuizing van de bewoners van het Leeuwarder Zorgcentrum Erasmusheem naar het nieuwe gebouw aan de Hempersche Diek. De 225 bewoners krijgen een vlotte, maar rustige verhuizing naar hun nieuwe onderkomen. In het nieuwe zorgcentrum Erasmus komt de nadruk te liggen op zelfstandig wonen en leven. Wat zijn de belangrijkste wijzigingen in die zorg die jullie bieden? De wijziging is eigenlijk, eerder had je de verzorgingshuizen, er was heel veel centraal geregeld. De maaltijd bijvoorbeeld, de centrale keuken, de wasserij, de technische dienst, kortom, echt een grote instelling eigenlijk. De nieuwe zorg en het nieuwe Erasmus, dat is dat het eigenlijk heel erg in buurten is georganiseerd, kleinschalig. En vooral ook de bewoners hebben, en die willen we ook proberen te zorgen, dat ze hun regie weer terugkrijgen over hun dagelijkse leven. Dus de maaltijden kleinschalig, maar ook hun eigen wasverzorging, de post en noem het maar op. En daarmee is het ook veel passender om het te hebben over Erasmus. En Erasmus is ook opgezet als een kleine wijk in de wijk. Die bewoners die wonen dus in appartementen, die hebben een eigen huisnummer. Die wonen aan een straatje. Dan hebt u een prachtig straatje hier ingericht. Of laten we zeggen, het is nog niet ingericht. Dat moet er gebeuren. Maar daar kan het zorggeld niet heen. Hoe gaan jullie dat doen? Dan willen we het natuurlijk nog meer inrichten en van mensen maken. Maar dan is het ook nog wel belangrijk. We zijn ook nog wel op zoek naar sponsoren. Mensen die ons helpen om dit hele mooie gebeuren nog verder in te vullen. En dat willen we dan ook weer graag met de mensen doen. Maar jullie hebben zo straks een mooie binnentuin gezien. Ja, daar willen we nog wel wat extra voorzieningen in bieden. Er staan al hele mooie banken, maar bijvoorbeeld wat mooi groen, wat bomen en dat soort dingen. Ja, en daar nodigen we allemaal mensen die aan goede doelen denken. Dan hebben we er hier nog wel een aantal. Nou, we zien de verhuizers druk bezig. Het lijkt me een hele operatie. Hoe pakken jullie dat aan? Nou, het is inderdaad een hele operatie. Je moet zich voorstellen, voor bewoners betekent het nogal wat. Ze hebben er in de meeste gevallen niet zelf voor gekozen om nog een keer weer te moeten verhuizen. Maar het is zoals het is, zeggen ze dan. Dus de bewoners, met de bewoners zijn individuele gesprekken geweest. Hoe wilt u verhuizen? Hoe wilt u uw kastje? Hoe wilt u uw bed neergezet hebben? Dus 's morgens worden de spullen gehaald, die worden teruggezet op de appartement van de bewoner, weer ingericht zoals diegene dat wil hebben. En 's avonds of 's middags tegen 1 uur of 4 gaat de bewoner zelf over en die wordt dan een welkom gegeten met een hapje en een drankje en krijgt dan ook persoonlijk de sleutel overhandigd. Deze buurtkamer is in de basis ingericht en ook daarvan zou het aardig zijn, en dat proberen we ook wel te bereiken, dat bewoners dit zelf kunnen inrichten. En zelf naar hun eigen smaak, kleur en geur kunnen geven, om zo maar even te zeggen. Ook verven mag overigens, hoor. Dat houdt niet alleen bij spulletjes. Maar als de bewoners zeggen van, we willen die kleur graag oranje, ja, regel het maar, want het is jullie buurtkamer. Met deze nieuwbouw kan Erasmus weer de komende jaren vooruit? Erasmus kan, en ik hoop dan de bewoners van Erasmus, kunnen hier vooruit. En we hopen dat wij hier de mogelijkheden met elkaar creëren om de zorg in hoe die verlangd wordt door de bewoners de komende jaren neer te kunnen zetten.